Is dit opdracht duidelijk? Ja. Nu, ik heb daar staan, ik geef deze bundel samen met de gemaakte opdrachten volledig af de eerste les na de stageperiode. Dus dan geven jullie dat af aan mevrouw Van Tienen. Duidelijk. Wat ik daar juist met de Scheers heb besproken is dat we het derde en het vierde uur in dat lokaal gaan zitten. Nee. Ja. Heb je gerold of rond? Nee. Ik heb gewoon gevraagd. Wel eigenlijk. Eigenlijk vaderland. Nee, eigenlijk zijn de feiten. Jullie weten toch dat die geliefde daar staat? Ja. Gaan we dat oefenen? Nee. Ja, maar we gaan dat wel op een deftige manier oefenen, dat je iets mee zegt. Aha. Daar staan vartekens. Ja, weet je wat dat is? Ja, we gaan nooit last hebben van vliegen. Maar ik zou het niet. Wat je Laura zegt. Nu praat ik niet meer tegen uw papa. Nu is het zwaar getroffen. Goed. Dus ja, ik nog voor vergeten en dat komt hierbij. Mogen dat weten of we toch eigenlijk iets hebben? Nee. Wat heet dat? Mogen we niet in Wat zegt u? Nee, we gaan niet over die bel praten. Nee. Dan is het allemaal doe dan een stuk. Ik wil niet over die. Ik doe dat niet, hè. Ik heb jaren gedaan. Die man is zo blij, hè. Nee. Maar ik vind het niet met schoon. Ik wel. Waarom lach jij me uit? Iedereen ziet dat toch? Meneer, wie lacht u uit? Dat mag je. Je loopt niet af. Ik heb wel een nieuw, I like it. Sta ik daarop? Nee. Nee, iemand van die dingen gereden van de Bluetooth. Ja, dat heb ik zelfs niet nodig.